Het is de grootste zinnenboordrace van de wereld. De Solar Challenge is deze week alweer voor de 5e keer in Friesland. De route start in Grijns en gaat dan via Drachten-Snits uiteindelijk naar Haas, dat ze tongensje de tolships komen. Sneun is de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. De zinnenboorten zijn door het team zelfs betocht, ontwikkelen en bouwd. De volsluine Solar Challenge Caravan bestaat uit 350 mensen en goed 40 teams gaan de strijd met elkaar rond. 15 teams komen uit het buitenland, als Bahrein, China en uit Amerika. En alles draait maar om één ding. Waar helpt de meeste kracht uit de zinnen en wordt de winnaar van de Solar Challenge 2014. De Solar Caravan is deelstrutsen in Grijnslaan. Na een overnachting in Blauwe Stad wie de start van de morgen in het centrum van de stad Grijns. De eerste etappe gaat uit van de stad naar Zoutkamp. Van de 40 teams komen er 12 uit Friesland. Ze komen uit in verschillende klassen. Joet volgen wij het Clavis Private Energy Solar Bootteam dat uitkomt in de topklasse. Ze wonnen de etappe van het weekend al maar grote oermacht. Piloot Gerard van der Schaar is er ook goed weer klaar voor. Juist in een hele goede dag. Win er echt vol van gaan om een goede prestatie te zetten. En dat heb ik niet. Ik bedoel, we hebben snelheid tot 38 km per uur behellen en een uur voorsprong. Gerard vliegt Grijns alweer uit. En zijn teamleden houden alles in de gaten. We moeten Gerard volgen en als er dan iets gebeurt, dan moeten we zorgen dat we erbij zijn om de boot eventueel te repareren en om problemen op te lossen. Nou, daar komt hij aan. Ja. Hoe hard gaat hij? 37, 37. Wauw. Er binnen onderwijs een aantal obstakels, zoals hier bij de Dokwetersluis bij het Raadjip. En jij, de Clavis Private Energy, die komt ik hier als eerste aanstouwen. Ik ben wel echt al 2 jaar in de ontwikkeling geweest en de verbetering geweest om hem sneller te krijgen, maar efficiënter, maar betrouwbaarder. En als je dat goed voor elkaar, dan kun je echt op een strategie richten. Nou, en dat is wat we nou doen. Ready? Go! De Solars hebben de gong erin en zetten aan naar Electra, dat ik wachten worden mat. Het Clavis Private Energy Team lijkt op schema. Alles volgens plan? Ja, het gaat hartstikke goed. Mooie tagland, dus goede snelheden, mooi waar. We zijn helemaal tevreden. Vind je? Ja, heerlijk. Dat is echt fantastisch, daar komen we voor. Ja, het is de Solar Challenge toch? Nog daarom. Dus, En natuurlijk een geweldig team heb jij weer. ja, en dat is ook wel leuk dat iedereen dan in het zonnetje zit. Absoluut. Niet alleen de bestuurder, dat toch wel, hè? Ja, Ja, heel goed. Heel goed, ja. Fantastisch. Van Electra is er nog een etappe naar Zoutkamp, daar is het eindstation. En de hele uitslag kan je nazien op internet.